Het begon met dat Yvonne en ik tijdens het Oerol Festival op de Schelling les gaven met z'n beiden aan de zee. En yogales aan de zee. Dus iedereen kwam daar naartoe. En dan moest ik altijd uitkijken als je met je ogen dicht staat vlak bij de zee, dat je zee niet helemaal nat zou worden. Hè? Dat gebeurde dus een paar keer. En toen op een bepaald moment kwamen we in contact met een impresariaat. En die zei van, dat is eigenlijk hartstikke leuk wat jullie aan het doen zijn. Zouden we dat niet in de theaters kunnen brengen? En zo gezegd, zo gedaan. We zijn begonnen met yoga, een yoga-voorstelling, yoga in concert. En dat is waar iedereen die neemt de yogamatjes mee naar het theater, gaat op het toneel zitten. En zo is het begonnen. Dat was in een periode in mijn leven dat dat het allemaal niet zo lekker ging. En toen zei iemand tegen mij van, joh, ga eens mee naar mijn yogales en meditatie. En dat deed ik. En wat er toen gebeurde, dat raakte mij enorm. En toen ben ik eerst begonnen met allerlei yogalessen te volgen en meditatie te beoefenen. En uiteindelijk is dat geresulteerd in allerlei yogaopleidingen die ik in Amsterdam heb gevolgd. En toen ik Jan tegenkwam, toen werden we wel een beetje zo'n yogasetje. En toen werd het heel erg professioneel allemaal. Ja. Wat is de essentie van yoga? Wat voor jou? Wat is het? Nou, ik denk, ik zeg het vaak, is dat je een beetje wakker wordt. Dat je bewust raakt van wie je bent en wat je doet en wat jouw bijdrage kan zijn aan een betere en mooiere wereld. En dan niet alleen je eigen wereld, maar ook voor de wereld waarin je leeft. Dus ja, bewustwording. Wakker worden, ja, dat vind ik wel een hele mooie term eigenlijk. Aanwezig zijn. Dat is misschien ook wel een hele mooie. Ja, bewust zijn in de dingen die je doet. En ook dat je keuzes hebt in de dingen die je doet. Dat is eigenlijk wel een beetje waar het voor mij in ieder geval om gaat. En wat een heel belangrijk onderdeel is in mijn leven überhaupt. Het is gewoon een vorm van leven geworden. Nou, dat is eigenlijk wel grappig, want ik ben natuurlijk gewoon zangeres en ik speel harp en ik leef altijd wel vrij bewust en heel bewust de dingen die ik doe in mijn leven, zeg maar. En toen kwam Jan en Jan die vreeg mij van, zou jij het een keertje leuk vinden om mee te doen met de yoga in concert? Toen dacht ik, ik zie eigenlijk altijd oren wel veriepen, dus dat wil ik wel eens proberen. Ik ben wel nieuwsgierig. En dat klikte eigenlijk super goed met Tino, zodat we nu eigenlijk al zien hier samenwerken. En ik vind het heel erg leuk om eens... Nou, wij zijn echt een sterk team, zeg maar, al een paar hier. En dat vind ik vooral echt heel erg leuk. Dat dingen samen dost. En dat ik altijd de muziek echt vanuit het het naar het het ik brengen, zeg maar. Er is bij een festje geen applaus of zo. Het is altijd heel stil, hele stille voorstelling. Dus voor die zelf voelt het heel relaxed en heel ontspannen en rustgevend. En soms wordt het een festje wat 10 minuten. En dat vind ik heel bijzonder. Het is iets bijzonders. Het is iets oors als zangeres wezen en speel je en applaus. En we gaan morgen naar een oor optreden. Maar dit viel nog een paar dagen nice. Is maar altijd dat wij een voorstelling spelen. Dus dat vind ik super mooi. Ja. Nou, ik ben zelf net iemand die yoga beoefent dagelijks. Ik ben wel een hoop met mindfulness bezig. Ik just mij net gauw op mijn holle steen of zo. Dat ken Jan beter. Ja, yoga en mindfulness zijn voor mij eigenlijk terugkomen in een staat van zijn, in het nu. En niet denken aan het verleden, aan wat ik had moeten doen, wat ik nog moet doen, maar echt zijn. In de adem, in de geluiden, in de muziek. En daar is deze voorstelling ideaal voor, want eigenlijk ieder concert is een soort van mindfulness oefening. Eigenlijk meteen vanaf de eerste ademhalen ben ik helemaal in de flow. Dus ieder opbouwen is hectisch, urenlang op de snelweg en dan haal ik adem en blaas in de mansuri en ik ben in het moment. En dat is al zoiets fijns om te beleven. Dat zou al de moeite waard zijn. Maar dat is eigenlijk dat ik helemaal in het geluid opga. En daar helpt het natuurlijk ontzettend met dit soort muzikanten in één ruimte te staan. We zijn begonnen met de yogamatjes, laat ik het zo zeggen, in het theater. Maar er kwam ook vanuit het theater zelf, maar ook vanuit onszelf kwam er een wens van. Maar er zijn heel veel mensen die vinden het eng met de yogamatje naar het theater. Die denken, wat moet ik daar, enzovoort, enzovoort. Dus toen hebben we gezegd, kunnen wij niet een zittende voorstelling maken? Daar zijn we nu mee bezig met deze tournee.
En daar staan we 21 maart staan we in de Lawaai in Drachten. En die voorstelling heet De Jongen, de Mol, de Vos en het Paard. Dat is een heel beroemd boek. En dat is een boek wat gaat over in het nu zijn. Hè? Wie ben ik en wie ben ik in het nu? En je raakt de mensen niet kwijt. Ik kondig altijd aan het begin van de voorstelling, zeg ik. Want er is heel veel controverse bij mensen in de zaal. Van de ene mensen die wil graag klappen, want die vindt het hartstikke mooie muziek. En de andere denkt, niet doen. En dus ik zeg nu altijd van, oké, wacht tot het einde en geef ons dan een half uur een staande ovatie. En tot nog toe is dat altijd zo geweest. Hè? Ze durven ook niet anders. Nee, ze durven dan niet anders meer. Maar je raakt mensen niet kwijt. Wat je wel ziet, en dat zie je, en dat is ook mooi, denk ik. Echtparen die zo zitten en elkaar eens even aanraken, elkaar nog eens even in de ogen kijken. Mensen die je totaal niet kent, die op je afkomen. Sorry, ik moet de microfoon goed houden. Mensen die je totaal niet kent en die komen op je af en die vallen je om de hals. Het is zo mooi, het is zo prachtig. Dus mensen worden geraakt in hun hart. En dat is muziek is zo'n krachtig medium om dat teweeg te brengen. En ik denk wat ik er wel bij moet zeggen, stilte is een heel belangrijk onderdeel van onze voorstelling. Er is heel veel stil. En heel veel geluidstechnici die zeggen ook vaak van, nou wat een prachtige voorstelling. Ik heb nog nooit zo'n stille voorstelling meegemaakt. Heel veel mensen denken van, ik ga op het topje van de berg zitten, of ik ga in een zenklooster zitten en ik mediteer mijn slag in de ronde. En dan is het stil. En dat zie je ook wel eens mensen als wij workshops geven. En ook in zalen wel. Als er dan plotseling een telefoon afgaat, zie je mensen echt zo, hé, wat vervelend. Maar wij leven hier. En wij hebben telefoons. En er is geluid en er is herrie. En dat is een onderdeel van yoga en meditatie. Dat je begrijpt dat stilte niet jouw doel is. Maar dat je wel die stilte in jezelf kunt ervaren. Ook al is het zo'n teringherrie om je heen. Het is een voorstelling die duurt 1,5 uur. En het is geïnspireerd, tenminste de Mindfulness in Concert, op het boek wat Jan al vertelde. En daarin nemen we mensen mee een beetje in het verhaal. Wat is eigenlijk mindfulness? Hoe kom je op die stille plek? Dat doen we met aandachtsoefeningen, dat doen we met ademoefeningen, dat doen we met geleide meditaties. Dus je hoeft eigenlijk niet zo heel veel te doen. Het enige is dat je de uitnodiging erin ziet en gewoon lekker meedoet en maar ziet waar je terechtkomt. En over het algemeen is dat een plek die mensen niet zo dagelijks aanraken. Dus je wordt geconfronteerd of je komt in contact met misschien wel weer een stukje gevoel wat je heel lang niet hebt gevoeld. En dat is ook wel een beetje de feedback die we terugkrijgen, dat mensen zo geraakt zijn. Dat ze echt geraakt zijn tot, in hun lijf. En dus dat begint en dan duurt dat 5 kwartier, 1,5 uur. En, misschien is het leuk nog om te vertellen, de basis van die voorstelling is dat boek. Ja. En daar zijn 4 karakters zijn daarin. Ja. Een jongetje, een paard, een mol en een vos. En die staan voor 4 onderdelen van wie wij als mensen zijn. Karaktereigenschappen. Het jongetje is het kind in ons. Het paard is de wijsheid in ons. De mol lost alles op door taartjes te gaan eten als het niet zo leuk gaat in zijn leven. En de vos is achterdochter, want die is ooit met zijn poot in een klem gekomen. En dat is dus de kant van ons waar we ook dingen meemaken die niet zo leuk zijn. En aan de hand van die 4 karakters gaat Yvonne allemaal meditaties en ademoefeningen doen. En zo word je eigenlijk in 1,5 uur, 5 kwartier, word je helemaal door jezelf. Je maakt een innerlijke reis. Ja. Zo kun je het een beetje ervaren. Ja.